Op zondag 2 juni vindt er een bijzonder muzikaal treffen plaats op het Henseniusplein in Venray. Blaaskapel Sütjes An, het Mittelrheinische Jugendblaasorchester Boppard Bad Salzig en Nauwé verzorgen deze middag een uniek optreden. Marjolein, Maartje en Henk nemen u mee op een theatrale reis naar het land van brood, kaas en wijn. Volg het leven van een kunstenaar vol drama, passie en romantiek. Met Franse chansons, romantische verhalen en Franse kaasjes wordt het een prachtige voorstelling in een sfeervolle ambiance. In het weekend van 7, 8 en 9 juni wordt Merselo omgetoverd tot Tirol. Dit jaar begint het Rosenthaler Bierfest niet op zaterdag, maar op vrijdag. En de vrijdag wordt afgetrapt met onder andere Party Freaks en Imo Hansi. Jong en oud. Iedereen kan deelnemen aan de avondvierdaagse die zal starten op donderdag 13 juni. Er kan gekozen worden voor 3, 5, 10 of 15 kilometer en zelfs op zondag 16 juni voor 20 kilometer. Voor meer informatie en inschrijving kunt u kijken op de website a4d.nl. De popgroep The Classics is in 1967 opgericht in het Limburgse dorpje Stramprooi. 50 jaar na de oprichting laat de Classics Revival Band met zanger-gitarist Harry Broens u weer fantastische gouden oude tijden beleven. Met uitvoeringen van de grootste hits, verrassende B-kantjes en nummers van de Classics, de Moody Blues, Cliff Richard, The Shadows, The Cats, The Eagles en nog veel meer. De galastoet met de eindexamenkandidaten wordt, zoals in het afgelopen jaar, opgesteld op het terrein van Intratuin. De stoet start daar om 5:15 en zal via de Langstraat, Henseniusstraat, Gouden Leeuwplein eindigen op het Schouwburgplein. Het zal weer een waar genoegen zijn te mogen kijken naar de diverse voertuigen en de feestelijk geklede dames en heren. Zaterdag 1 juni wordt het weer gezellig in het centrum van Venray. Op het Schouwburgplein zal tussen 4:30 en 4:30 vocalgroep Transparant zorgen voor muzikale klanken. In het Oda-park worden 3 middagen georganiseerd met moderne muzikale improvisatie en performancekunst. Op de tweede middag, zondag 9 juni, zal trompetist Bert Lochs optreden. Op de wanden van het theehuis wordt een film geprojecteerd die een sfeerimpressie geeft van natuur en cultuur in het park. Daarna is er nog een muzikaal samenzijn met de bezoekers.